Amsterdamse 19TED New Cool Collective komt na 13 jaar eindelijk met een live plaat. Normaal ben ik niet zo'n fan van live registraties, maar New Cool Collective is natuurlijk niet zomaar een band. De Big Band begon in 1994 als octet met nu grote namen als gitarist Anton Goudsmit en saxofonist en componist Benjamin Herman en bracht in de afgelopen 13 jaar een aantal goed ontvangen LP's uit. De laatste studioplaat werkt de New Cool Collective samen met Afrobeat grootmeester Tony Allen, die men nu kan kennen als drummer van Damon Albarn's The Good, The Bad and The Queen. Maar ook zonder Tony Allen weet de virtuose big band een geweldige live set neer te zetten. Voor de enkeling die New Cool Collective nog niet kent, denk aan de muziek van Emilio Deodato en de jaren 70 Blaxploitation soundtracks. Maar dan allemaal wat grootser, cheesier, jazzy, funky, rocky en erg krachtig. Deze eerste live registratie van New Cool Collective is een heerlijke plaat geworden. Let op laatst ook even op de bewerking van Beck's nummer E-Pro. Erg leuk gedaan.